het bloemetje! Soms zijn er van die hele kleine dagelijkse dingen waar je niet aan toe komt of simpelweg niet kunt. Ja. Dan is een beetje hulp te gek, het maakt je blij van binnen. Te weten dat er iemand is die je altijd steunt. Dankjewel, dat klinkt een beetje kaal. Een bosje bloemen zegt het allemaal. Hier is een bloemetje voor jou. Oh, en een koortje! Het staat altijd voor me klaar en nooit wil jij er iets voor terug. Hoeveel ik van je hou. Daar komt ie! Ja, dat zegt dit bloemetje. Daarom is dit bloemetje voor jou. Het is de langste tune van het hele radioprogramma, maar we vinden het zo leuk versje. Dus we mij het altijd graag helemaal meisje, jongen. Goh, we hebben een leuk blomke voor Jan. Het zag er fantastisch uit. Vorige week hebben we nog zinnenblom. Ik had geen idee wat er hier wordt. Ik had de ballen verstaan van blom. Ja, klopt. Ja, zeker. Maar goed, Wietske is bij ons in de studio. Hoi Wietske. Goedemiddag. En dan mag die cameraman niks van aanlopen, ja? Want die komt altijd, die is heel vervelend fan, maar die pakken we aan gewoon. Ja. Hey, dan doen we een oproep op een kabelkrant en op Facebook en zo. Dan zitten van, wij willen wel wat naar je verhaal. En daar hast een verhaal instuurt. Wat die besluiten om u te mailen? We hebben toch van, nou, maak ik toch maar wat van. Nou, het weer meer een hitte haai even. Oh. Maar, Die per ongeluk. Achter de wel. Ja. Nee, we spraken die is al oorleren en dat kanker had in eerste instantie weer goedaardig. Toen Ja. het terugkwam en dat er in de lever, vorig september begon mijn chemokuren. Met de tongens, die had dus een 18e kuur gekregen. Nou, ik vind dat ze wel een blomke verzinnen hadden. Ja. Het is net even makkelijk altijd, ik net van beppen. En die mag het ook mij ondergaan. Dus om hun toch even een oppepperke te gaan, vind ik dat ze een blomke verzinnen. Is hem ook goed steunen? Jawel. Ja? Ja, dat ze praten met elkaar, dat komt al heel goed. Ja. Maar soms ga je even een setje nodig. Ja, dat is ik wel weer. Nou, met zo'n blomke kunnen we denk ik een heel leuk setje dan. Dus we gaan in Pakenbeb live hoe vallen. Waar ben je in Pakenbeb? In welk plak? Broeksterwaal. Broeksterwal. Broeksterwal, Dat hebben we dus in wat leuk. wijzigen. Maar we nog om hoenen of zoiets dat ze denken. Ja, en ik ben heel nieuwsgierig. Hoe denk je dat ze zullen reageren? Dat wij ineens voor de deur stonden? Kijk, heel emotioneel. Ja? Oh. Ja, dat wel. Maar het Oh. gaat echt bij de kwalen al een keer. Dus ja, Ja, Dat is dat net. versterkt alweer, hè? Ja. klopt. Nou, maar goed dat wij iemand onderwijs had die het toch alles in prikken kan. En dat is uw eigen Gaatse. Dag Gaatse. Ja, goeiemiddag. Hi. En dan zinnen die skin je ek in Broeksterwaard. Ja, hier is heerlijk, het is hier heerlijk. Mooi. En het is wel een heel mooi bosje bloem. Ja, Zit kun je van eens alles vertellen wat hoe in. het eruit ziet? Want ik ga even heel snel jongen, maar doe je zo snel voor. Ja, we zijn wat hastig. We zijn de helft vergeten, maar dit is al goed kan. Jan en ik ben te plak. Maar het is een heel mooi bosje boom. Er zit roos gezien en er zit echt van alles wat in. We houden hem even in beeld. Ik wil maken dus door Jilde daar. Het is fantastisch. Wat bent mooie bosken. Maar we komen nog steeds dichter bij het hoers. Met deze mooie boom hinnegonnen. Spannend. En dan zijn we zien, het is nummer 36, het laatste hoers. Pakenbeb, Hiete, Terk en Wietske. Daar bist toen even naar me, Beppe. Ja, klopt. Ja, Ja. wel heel bijzonder. Ik doe het hekje ook een beetje met de voer riepen. Oh. Ik zal eens even zien. Net vernieuwen. Oké. Jellema, familie Jellema. Ja, dat zitten we Ik goed. zal eens even zien of we de deurbel en drinken leren kennen. Oh, mooi. Mooi, bel. ja, zeker. En een hoensje, jij een hoensje? Ja, een hoensje. Het hoensje slaat om. Ja. Je hebt bij die bel. Het hoensje wordt oppakt. Wietske, goeiemiddag. Jouw Wietske wat goed is. Ben je Wietske? Ja. En is jouw man echt thuis, sterken? Ja, zou die ik wel even komen wonen? Die leidt even naar bed, die maakt in de hoek. Oh, die leidt even naar bed. Nou, dan komen we gewoon binnen. Ja, Daarover. het is heerlijk. We zullen de fjotjes wel even een keer meidje, want we moeten hier de boel net onder zetten natuurlijk. Hé? Bij mij, wat voort naar binnen, dat scheelt. Met Ja, heel gastvrij. Ja. Nou, goeie. Het zit hier gezellig vol. Goeiedag. En daar is sterker. Ik kom even bij jou. Dat mij wel net? Bij die blom vind ik het slim. Nee, ik denk wel alles mij. Dat net goed. Ik kan even bij jou zitten. Ik ga hier een heel mooi bosje bloemen bij me. En die ben je oorbeën, trouw in je. Omdat jou dat heel goed vertjeent, om het zo maar te zeggen. We gaan een heftige tiert achter de rug en nog via jou. En dat wil je van harte gunt. Wie wij de vier dus net uit. Maar hij heeft eender idee van waar de blomke komen kan. Die nou in de studio zit bij RTV NOF in de Westereen. Wietske, klopt. Wietske zit nu in de studio bij RTV NOF. En die zei, mijn paak en Beppe, die vertjen je dit mooie bosje bloem. Dus bij deze, een heel mooi bosje bloem van Jilde daar. Jou is een heel mooi plakje. Zeven te lang.
En wil je nog wat Wietske zeggen? Die is nu in de studio. Smalige dogen niet, het moet dit. Van is de hele familie daar toch, of net? Ja, de hele familie zit hier. Waar ben je al aanwezig? Wat ben je het familie? Sietskes mem? Ja. Dat is Wietskes zuster. De zuster? En dat is de tante zuster. Ja. En dat ben nechtjes van Wietske. Nou, wat gezellig, hè? Wat gezellig. Ja, de neefje van Wietske. Dat die, nou geweldig. Stel maar voor. En Wietske komt zo meteen vast ook nog wel even toch, of net? Hé? Ja, ze komt. Best. Ja. Ja, Nou, helemaal top. Jou is een heel mooi plakje, van harte gegund. Kunnen we nog wat lawaai krijgen daar uit Broeksterwaard? Ken dat nog even? Kunnen we nog? Ja, even Kunnen we even een lawaai, doekje nu krijgen? schermen wij. 1, 2. Helemaal goed. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.